En nu, hoogheerd publiek, zie je de laatste vangst uit de donkere binnenlanden van de lachplaneet. Meneertje Hoen en meneertje Grim. Pipo, ja. Ik zie ze niet, hoor. Nee, dat zeg ik. Zie ze niet? Zeg, er is nog geen achterdeurtje vooruit, Kuipluikie. Ach, nee. Meteen kijken. Hey, misschien zitten ze wel aan mijn instrumentarium te pulken. Hey, kom eraf. Nee, afblijven. Ja, nou, schiet toch op. Niet zo boven. Hier zijn ze. Oh, maar Pipo, ze zien er veel minder gevaarlijk uit, hè? Weg met al dat licht, dat kunnen we niet tegen. Ja, hou op. We willen terug naar het duister. Nee. We hebben jullie gevangen genomen omdat jullie van die akelige dingen doen, hè? Akelige dingen, wij? Ja, wat dan? En jullie plukken de bloemen af. Juist, kijk, een paar bloemetjes, dat zou ik helemaal niet erg vinden, hoor. Maar al die bloemetjes van de buren, die maken jullie het veldje, maken jullie zo kaal als een... Maar we moeten onze baas toch te eten geven. Nou, geef hem dan een balletje gehakt. Ja, maar dat lust hij niet. Alleen maar bloemen. Ja. En als we hem die niet brengen, dan vreet hij ons misschien op. Ja. Oh, we hebben het zo akelig. En we kunnen bijna niks zien met al dat licht. Nou, maar er is nog niks in de hand, wacht eens eventjes. Nee. Wat heeft Pipo gezien in de raketje van Bennetje? Van mij? Kijk, ja, van jou. Twee brilletjes voor je oogetjes. Wat zijn dat al? Ogen aan bandjes? Ja, ogen aan bandjes. Ja, zet hem nou op, domme sliert. Nou. Kijk, dat is moeilijk, hoor. Nou, ziet de wereld er heel anders uit. Kijk maar. Dat scheelt. Ja. Alles is heel anders. Het is ineens veel mooier. Jazeker. Meneer, wie zijn die mooie wezens? Oh, die wezens, dat zijn jullie vijanden, hè? Oh, nee. Ja. Van ons? Ja, van jullie. Die lieve kleurige mensbloemen? We hebben ze nooit zo goed kunnen zien, nee. Vanwege het felle licht. Het zijn het ondergrondse mollen, hè? Ze moeten nog leren kijken. Het lijkt onze aarde wel, hè? Als de mensen elkaar niet kennen, hè, maken ze altijd ruzie. Ja, weet je wat we doen? Wij gaan eens naar buiten kijken. Kom maar eens mee. Dat kan niet. Het is dag. Dat is onze tijd niet. Ze zijn bang in het licht. Ja, en andere mensen zijn weer bang in het donker. Maar dat vind ik mensen. Dat is allemaal onzin wat jullie zeggen. Met die brillen kan je niks gebeuren. Kom naar mee. Maar buiten zijn we. Kom mee. Ik ben niet goed. Dat zeg. Doe maar. En pas op het drempeltje. Doorwerken. Aanpakken. Schiet op. Wat? Werken? Nee, Fofie, ik heb er geen zin meer in. Voor het eerst in mijn leven als clownsvrouwtje heb ik geen zin meer om te werken en te poetsen. Nee hoor, een clownsvrouw hoort bij de clownsman. En omgekeerd ook zo. Er is niks aan als Pipo er niet is. Het is de gekheid dat hij daarboven op die lachplaneet rondhangt en gevaar loopt bij het oplossen van moeilijkheden ginds. Maar je hebt gelijk, Fofie. Pipo is me echt niet vergeten. Hij zal hemel en aarde en alle planeten bewegen om weer terug te komen bij mij. En dan moet het er weer netjes uitzien. Nou, vooruit, Mammeloe. Gefeliciteerd. Geweldig. Hey, Grim. Zeg, Grim, kom eens hier. Ik zal jou gaan leren hoe je bloemen moet verzorgen. Ja. En dan zal ik jullie leren hoe je nooit meer bang hoeft te zijn in het donker. Ja. Volgens mij is het gevaar van uitlachen nu voorbij. Ja, zalig. Pipo, inpakken en wegwezen. Nee, we kunnen niet weg zonder brandstof. Nee. En we kunnen ook nog niet weg, omdat het gevaar van deze planeet nog niet over is. Ja. Oh! Wat? Thor! Thor! Thor, hoe kon dat nou vergeten? Stil, vrienden. Ja. We geven hem gewoon geen eten meer. Ja, maar... Zonder van die bloemen. Ja, dat zien we niet duidelijk in. Wacht. Waarom komt hij misschien zo'n hol uit? Door de honger! En hij brengt alles om. Ja, het gevaar is niet voorbij. Het is veel groter geworden. Nou, Sjap en Flapje. Dit is geen lachplaneet. Dit is een huilplaneet. Zeg, ik krijg een buikpijn van hoe. Pipo, je hebt een plannetje. Ik dacht zo. Ja, dat noemen ze nou een gezellig avondje. De nacht! De nacht is van alles! Stil! Vrienden, wij kunnen zien in het donker! We willen naar huis! Kom, er is ons huisje! We willen naar huis! We moeten die kant uit! Kom naar huis! Kom, we willen naar huis! Zeg,
Pipo, wat doen we nou? Wij gaan naar het Hol van de Leeuw. Ik bedoel, van de Tor. Het lijkt wel een dierentuin. Oh ja, leuk naar het voederen kijken. Nou, ik hoop dat ik niet voor voer hoef te spelen. Ze lusten geen benzine. Kom mee, reisgenieters. Ja. Kom mee. Sappen op zich horen. Hoe dat beest is de keer gaan zich. Hij moet erg honger hebben, hoor. Ik gooi wel even een madeliefje naar binnen. Nee, dat slikt hij in zo'n zwijnen pepermuntje. Ah, natuurlijk. Dat beest eet wel een bolleveldje of 3-4, hè? Ja. Ja, en hij heeft trek in bloemen. En meneertje Hoon en Grim hebben een ontslag genomen. Ja. Oh, ik zie iets bewegen. Oh, ga ik wel even vragen waar die trek is? Nee. Dat beest eet daar alles. En die hapt daar alles wat er voor zijn bek komt, hoor. Naar alles? Je bedoelt... Ja, Plom, dat bedoel ik. Ja, maar ik ben Plom. Ik ben geen Plom. Dat weet ik wel. Maar het beest heeft misschien wel een strik in iets anders voor de veranderingen. Dat is het. Wat is het? Wou jij je eigen zus laten opeten? Wel, nee, natuurlijk niet. We moeten de smaak van het torrebeest gaan veranderen. Ah, zodat hij geen bloemen meer lust. Juist. Zodat hij trek krijgt in andere dingen. Precies. Zoals bijvoorbeeld onkruidplantjes. Dat lukt je nooit. Hey, daar komt hij. Oh, wat een lawaai, zeg. Het lijkt wel een oude stoomlocomotief. Oh, een stoomlocomotief. Waar doet je dat geluid aan denken? Dit is een motorachtig bijgeluid. Juist. En als het een motor is, dan moet de cilinderkop bijgesteld. Juist. Hij komt. Hij is helemaal niet zo groot. Nee, wacht even. Dat is een kop alleen nog maar. Zijn lieve ogen heeft hij. Ik ga hem even... Nee, Plom, weet je wat jij doet? Plom, ga jij gauw een veldje bloemen plukken. Moet ik bloemen plukken, Pipo? Dat is toch zonde? Het is voor de laatste keer. We lachen er later alweer een veldje bij. Ja. Voorzichtig. Wat een beest, hè. Zeg, wat een spanning eigenlijk. Nee, dat noem ik geen spanning meer. Dit is voor mij hoogspanning. En weet je wat ik nou wou? Ja, een kleinere tor. Nee, lekker thuis bij de televisie met een kopje thee. Ja. Hé, wacht eens even. Wij gaan een spelletje spelen. Trick, trak, tor. Je bedoelt, zijn brandstof is bijna op. Dus hij moet... Daar gaat hij, hè? Kom, ja, ik sta achter je, wees niet bang. Ja, dankjewel. Ja. Nou, dan gaat Benny dat toch even... Nee, zoek voor mij maar een ander voor je reparatie. Die hebben we niet, die hebben... Ik heb alleen maar de lelijke bloemen afgeplukt, Pipo. Goed zo, goed zo. Oh, is dat hem nou, die toch? Nee, mijn kleine zusje nou goed. Plom, leg die bloemen voor zijn laadklep. Als ik die tanden zie, hè, dan neem ik de benen voordat hij de mijne neemt. Kijk hem nou eens lekker eten. Hap. Dit is de kans voor jou voor een leuke ingreep. Ja, of een afgebeten kop. Hou nou aangenaam aan de voorkant bezig. Wat eet hij haastig, zeg? Ja. Hij is helemaal uitgehongerd. Geef hem niet te vlug, hoor. Nee, bloemetje voor bloemetje. Ik zie hier een klep, maar het kan ook een littekentje zijn. Zeg, weet je wat je doet? Ben, denk nog net of je een vrachtauto aan het repareren bent. Nou zeg, ik heb nog nooit een vrachtauto gerepareerd die in mijn billen bent. Zeg, Pipo, de bloemen raken op en hij rammelt nog. Hij moet er een bondjes maken, moet hij het innemen, denk erom, hoor. Hou nou even die kop ook een beetje omhoog. Ja, wie? Jouw kop? Tor, wil je nog meer? Ja, jongens, het is een klep. Ja. Ik maak hem nu open. Ja, daar gaat hij dan. Nu open. Gaat het? Lukt het? Pipo, het is het laatste bloemetje. En hij heeft nog... Hou die kop omhoog. Ja, geef je langzaam. Blijf even blijtje. Moet ik nieuwe halen, Pipo? Nee, ja, maar... Nader nu het kernpunt. En dat houdt in dat het niet kan lukken en het kan wel lukken. En als het wel lukt, wat nou? Dan eet hij geen bloemen meer, maar andere groene dingen. Doe het maar. En voorzichtig, want als mijn hand uitglijdt, krijgen we rampen. Kijk eens, Torre, een lekker toertje. Ja, het gaat nu! Wie? Bijna! Wie? Nou gaan we zien of het lukt. Of hij het doet. Waar gaat hij heen? Hij doet het! Hij eet het onkruid, Pipo! Wat toevallig! Nee, dat is helemaal niet toevallig dat hij het onkruid opeet. Dat was precies de bedoeling. Reparatie geslaagd! Voor je man! Sappen! Nou, Ben, ik moet zeggen, ik vind het knap werk, zeg maar. Nou, één ding namens Pipo's kale denkhoofd. Ja. Als die reparatie nou niet was geslaagd, wat dan? Ja, dat kan je me beter nou niet vragen. Oh, dan vertel ik dat maar nooit aan Mameloe. En dat
was dat. De planeet Florabos was gered. Thor, de gevaarlijke, had geen bloemen meer. Waren zijn smaak veranderd. En hij lustte nu alleen nog maar onkruid in alle soorten. En dat was er genoeg. Alles was dus geregeld. Voortaan zou het land één bloemenzee zijn. Mooi om naar te kijken en goed voor het humeur. Tja, hier was alles geregeld. Maar voor ons aardmensen zag het er niet zo leuk uit. Zie je wel, Pipo? Het lijkt wel een oorworm. Dat is toch geen gezicht? Nee, zeg. En dat voor de held van dit verhaal. Nou, zeg, hé. Knutselmans, kwakker, kop op. Hou op! Ik ben niet in de feeststemming. Al dat geel en dat paars, daar ga je toch van huppelen? Nee. Ik wil naar huis, maar er is geen brandstof. Nee. En splitter, te groeien hier niet, hè? Het is hier toch mooi? Ja. En het wordt nog veel mooier. Oh, dan moeten we ons hele leven lang hier blijven. Ja, wacht eens even. Jij misschien, maar ik niet. Ik ga naar Mameloen. Die grote bloemen, die ruiken het sterkst. Daar word je helemaal zweverig van. Zeg, meneertje Knutselmans, luister nou eens even. Jij hebt de smaak van die Thor veranderd. Kun je ook niet de smaak van je kroket, van je kip en van je raket veranderen? Je bedoelt dat hij op andere brandstof zou kunnen vliegen? Ja. Nou, dat zou ik niet weten hoor. Hier groeien alleen maar bloemen. Bloemenkracht, noemen ze het hier. Ze zeggen, het komt door het stuifmeel. Ik snoof eraan en toen had ik het gevoel er is niks waarmee mijn raket omhoog gaat. Omhoog? Ik had het gevoel dat ik omhoog ging. Sjappelflap. Zeg, Plom. Zeg dat nog eens. Dat is misschien helemaal niet belangrijk, Pipo. Ja, alleen Pretje, die zei het ook, hè. Wat zei Pretje ook? Nou, dat van dat stuifmelen. Ze zei, het zou best kunnen, zei ze, dat als je een hap nam van dat stuifmeel, dat je dan echt omhoog ging. Als een vogel. Wat ik altijd zo graag wou, Pipo, weet je wel? Ze zei... Eigenlijk is het opstuifmeel. Precies. Dat zei ze. Sapperde, flapperde mosterdpotjes. Opstuifmeel. Maar dat is het. Dat is het. Voor alle raadsels is een oplossing. Ook op een bloemenplaneet voor een raket die op een kip lijkt. Benzine veranderde iets in de raketmotor, waardoor ze ook op stuifmeel zou kunnen draaien. En wij waren urenlang bezig om stuifmeel uit de bloemen te verzamelen, tot we een paar zakken vol hadden. Het was toch een leuk werkje ook? Alleen kriebelde het wel een beetje in sommige clownsneuzen. En eindelijk was het zover. We namen afscheid. Zou het wel, zou het niet gaan? Moest Pipo verder zijn clownsleven op deze vreemde planeet blijven? Zou ik Mameloen ooit weer terugzien? Dit was het ogenblik. Wat is het weer een mooie sterrenhemel, hè? Ja, mooi, hè? Ik zou best een ster willen zijn, Pipo. En dan te bedenken dat even deze sterretjes misschien ons eigen aardbolletje is. Ja, wat je zegt, Pipo. Misschien. Ja. Dat je dat nou precies weet, hè? Welke onze aarde is. Wat? Oh, ik weet het niet, hoor. Vergeet dat maar. Dus we komen misschien wel op een andere planeet terecht. Ja. Oh, Pipo, misschien wel een waar ik echt kan vliegen. Vlieg op. Niks, hoor. Wij vliegen terug. Wij vliegen terug naar de aarde. Ik wil naar de aantrekkingskracht van de aarde. Ik bedoel, naar de aantrekkingskracht van Mameloen. Ja. Precies. Precies. Ja. Precies. Ja. Dat is wat we nodig hebben, clown. Ja. Nou, ga er maar achter. Wie? Wat? Ik? Jij? Ja. Nee, jij. Ja, maar dat zal niet zo eenvoudig zijn, hè? Pipo, je moet gewoon heel sterk aan Mameloen denken. Oh ja? Heel sterk. En doe je best, clown. Ja. Keus genoeg. Ja, net wat je zegt. Keus genoeg. Hey. Maar het is net een zak met knikkers. En op een van die knikkers zit Mameloen. Maar welke ster, welke knikker? Mameloen, waar ben je? Pipo, wat trilt er nu in de lucht? Ik heb zo'n gevoel... Pipo, kom je? Pipo, ik ben hier! Hier! Zo goed. Oh, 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 oh.
moet even naar de linkerbovenhoek. Nee, nee, nee. Oh, nee, laat mij dat doen. Oh, ja, wacht nou even. Ja, rustig. Ja, ja, kalm. Ja, ja. Zo. Ho, kijk nou eens. De brandstof is bijna op. Vlug je keus maken. En als we nergens landen, wat dan? Dan blijven we altijd zweven, dame. Oh, maar dat wil ik niet. Zo stijl wil ik niet zijn, hoor. Ik wil ook nog een keer zwemmen. Wacht eens even. Ik ga die televisie voor jou nog eens proberen. Ja. Wacht even. Misschien Babbeloe. Babbeloe, waar ben je? Babbeloe. Babbeloe, waar ben je? Piepo, het is net of ik je stem hoor. Maar dat kan niet, zeggen ze hier in het ruimtecentrum. Jij kan mij horen, Piepo, maar ik jou niet. Maar Piepo, ik denk heel sterk aan je. Je kan niet verdwalen. Ik ben hier, Piepo, ik ben hier. Ja, Babbeloe, en ik ben ook hier. En we komen daar. Babbeloe. Oh, we hebben voor een paar minuutjes brandstof en dan blijven we zweven voor altijd. Ja, en daarna? Ook nog. Klaarmaken voor de landing, hè? Klaarmaken voor de landing, ja. Riemen vast, liefde doen. Ja, ja, nou, kalm allen, hè. Benny, help jullie. Benny, kom, Benny. Daar gaan we, hoor. Ja, 1, 2, ja! Wat is dat? Een vogel? Nee, daar valt iets! Wow! En zo kunnen we weer zeggen, Piepo, alles is weer goed afgelopen. Ja, Babbeloe, Piepo's enige echte ruimtevaartavontuur. En nou? Nou gaan we weer verder, hè. Want er zijn nog zoveel plekjes waar Piepo niet op zijn hoofd heeft gestaan. Zeg, Piepo, maar het was wel leerzaam, hè? Ja, dat was het, Babbeloe. En Plom heeft gelijk gekregen. Iedere lach op aarde stijgt op als een onzichtbaar bolletje en wordt een bloem op die verre lachplaneet. Dus daarom moet er bij ons veel gelachen worden. Doe je best. Niet hoon of grimlachen, maar echt blij. Schater, klater en pretjes. Nou, dan wordt het daarboven nog steeds mooier. En hier bij ons wordt het ook veel leuker. Koekeloriko. En meneertje Benzine, de kleine grote wondermonteur. Weet je wat hij deed? Nooit meer vliegen. Afgelopen uit. Praten we niet meer over. Au. En de Apollo 1 was toch nog nuttig als kippenhok. Zo. Dat was dat. Kijk s'avonds maar eens omhoog. Tussen al die sterren is er één hele bijzondere. De lachplaneet. Wees er maar een beetje jaloers op. Hoewel, met jullie lachenbekjes is het bij onze paarden ook erg leuk, hoor. En nou, zegt Piepo. Dag vogels. Dag bloemen. Dag kinderen. Tot ziens.